Faide, Mineng Namarova en welkom bij Spangtori. Vandaag gaan wij in tientallen leren te tellen in het Sranang Tongo. Laten we hiermee beginnen. 10, 10, Tutenti, 20, 3 tenti, 30, 4 tenti, 40, 5 tenti, 50, 60 tenti, 60, 7 tenti, 70, 80 tenti, 80, 9 tenti, 90, 100. Kan jij hetzelfde doen? Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tambung.